Kawaii, ik zet al dagenlang geen alfabeet meer op papier. Bij elke klank die mij ontsnapt voel ik me hypocriet. Ik schrijf mijn rem neer, laat hem op een ritme. Klink een vlijmscherp afgepolijst, schrap ik hem daarna door. Wat moet ik rappen als mijn kop er niet groot meer staat? Durf geen pc meer aan te zetten, durf niet op te staan. Wat moet ik rappen en mijn ego voeden door mijn woorden in een wereld waar we elkaar niet horen door te veel te praten. Als ik mijn eten oversla, loop naar de wc, mijn maag zweert toeslaat door de beelden op tv. Als ik zelfs geen gemoedsrust vind in Ramadan, nergens van genieten kan nog, waarom zou ik rappen dan, hè? Moet ik weer klagen over mijn problemen, wegvluchten in een minuscule wereld die rond mij draait? Of klagen over andermans miserie, is dan empathisch willen zijn? Of is het empathisch willen profileren? Of moet ik weer stoeven van, kijk hoe goed dat ik rappen kan. Langer blijven zagen over flowen dan dat ik flowen kan. Of moet ik stoer doen, vertel ik u een sprookje over gangsters, hoes, cash, dash en ghetto's. Moet ik religieus gaan doen, lijkt me imam een preek schrijven en hem dan op de viool van de shaitaan spelen. Of moet ik leuk gaan doen, voor next level shit, doen alsof mijn neus bloedt in de naam van entertainment. Wat moet ik rappen dan? Zeg mij als je het beter weet. Zeg mij welke meerwaarde zoiets kan betekenen. Welke reden heb ik nog om hier in energie te steken? Vragen spoken door mijn hoofd. Eén ding dat ik zeker weet. De kinderen van Gaza hebben er geen zak aan. De kinderen van Nepal hebben er geen zak aan. De kinderen van Bagdad, Kabul, Myanmar, Mogadishu of Sudan hebben er geen zak aan. En nee, ik ben niet depressief of moralistisch, nee. Ik ben in rouw, synoniem voor realistisch. We graven onze put dieper, maar we zien niet, nee. We blijven liever rotverwend en egoïstisch, maar moet zelf niet spreken, want bloed dat aan mijn handen kleeft is even rood als bloed dat aan de vlag van USA plakt. We houden alles mee in stand, veranderen ons Facebook moe. Roepen en niets doen, of stil zijn en niets doen. Wat moet ik rappen dan? Zeg me, wat moet ik rappen dan? Wat moet ik zeveren als zelfs bidden ons niet helpen kan? Redden wat te redden valt, tijd om te beseffen dat op dit moment de stilte even meer te vertellen heeft.